Ik wil jullie voorstellen aan Conny Jimenez. Goedemiddag, Vrouwen voor Vrijheid. Goedemiddag allemaal. Jullie kennen mij niet, maar dit is mijn coming out. Ik vind het spannend om hier een persoonlijk verhaal te houden. Ik spreek hier op persoonlijke titel. Ik sta hier als vrouw, moeder en bioloog. Tot maart 2020 zag mijn leven er vrij overzichtelijk uit. Ik was vooral bezig met mijn biomedisch onderzoek, dat gelukkig ook mijn hobby is. Sinds de zomervakantie is mijn normale werkleven weer aan het terugkeren en ben ik weer meerdere dagen per week op locatie. De afgelopen weken was het druk met promoties en oraties. Dit zijn feestelijke gelegenheden die worden afgesloten met een receptie, etentje of feest. Wat is het fijn om weer collega's te ontmoeten na anderhalf jaar thuiswerken. Bij ons mochten alleen de jonge onderzoekers die in het laboratorium werken op locatie zijn. Wat vrijheid betekent, weet je pas als je het kwijt bent. Dat hebben we allemaal kunnen ervaren. Veel van de festiviteiten na afloop van een promotie of oratie zijn nu alleen met QR-code toegankelijk. Ik word daar geweerd en dat doet pijn. Het zijn toch de hoogtepunten in een wetenschappelijke carrière die ik niet meer mee kan vieren. Het enige waar ik nu nog heen kan gaan zijn de recepties op de universiteit. Daar is geen QR-code nodig, nog niet. Dus het ene moment zit ik naast mijn collega's in de aula en drinken we na afloop een drankje in de ruimte ernaast. Het volgende moment, buiten het universiteitsgebouw, word ik uitgesloten. Het afgelopen jaar heb ik mij breed geïnformeerd. Ik en vele wetenschappers met mij hebben nog twijfels over de veiligheid van de DNA en RNA gebaseerde coronavaccins. De safety profiles zijn echt anders dan van bijvoorbeeld een griepvaccin. Het spike-eiwit is het pathogene eiwit van het virus en ik wil daar de code voor niet in mijn lichaam gespoten krijgen. Ik wil niet dat het in mijn lichaam gaat circuleren en bloedproppen of andere ellende veroorzaakt. Ik ben relatief jong, in goede gezondheid waar ik actief aan werk, dus de kans op complicatie van de ziekte is voor mij niet groot. Ik vertrouw op mijn immuunsysteem. Het is ons in Nederland nu dus niet meer gegund om in alle vrijheid een individuele afweging te maken tussen wel of niet vaccineren tegen corona. Er is geen echte vrijheid wanneer die keuze uitsluiting tot gevolg heeft. Het argument je doet het voor een ander gaat ook niet op. De coronavaccins zijn leaky. Ook gevaccineerden kunnen nog steeds besmet raken en de ziekte doorgeven. Kudde-immuniteit met deze vaccins is dus niet mogelijk. Het coronapaspoort geeft dus slechts schijnveiligheid. En gaat het nog wel over volksgezondheid? Voor jongeren is de case voor vaccineren helemaal moeilijk te maken, want hun risico is superklein, terwijl de mogelijke ernstige bijwerkingen ook hen zouden kunnen raken. Hoe egoïstisch is het om van jongeren die toch al zo hard geraakt waren nu een offer te vragen wanneer de veiligheid niet 100% is gegarandeerd. Voor jongeren leidt het coronapaspoort tot vaccinatiedwang. In deze fase van hun leven is voor hen naar het café gaan en uitgaan zo belangrijk. Ik vind dat onacceptabel en mijn moederhart bloedt. Strikt genomen is het QR-paspoort het begin van een social credit controle systeem. Dat hoort niet thuis in een democratie. Ik heb besloten dat ik geen lezingen zal geven aan een publiek dat een QR-code moet laten zien om aanwezig te zijn. Ik doe niet mee aan de QR-code samenleving. Dit is geen keuze. Ik kan gewoon niet meedoen aan een systeem dat leidt tot vaccinatiedwang en discriminatie. Wat verbinding betekent, weet je pas als je het mist.
Ik heb steeds meer het gevoel alsof ik in mijn eigen academische kring... of nee, steeds meer het gevoel alsof ik in een wereld op zijn kop leef. Ik ben me ontheemd gaan voelen in mijn eigen academische kring... waar de meesten alles maar gelaten over zich heen laten gaan. Toen het stigmatiseren van ongevaccineerde mensen in de media begon... en mijn eigen biochemisch vakblad bereikte... schreef ik een opiniestukje getiteld Medische Apartheid in Nederland. Terug naar normaal, alleen voor gevaccineerden. Ik zou willen dat er meer begrip is voor mensen die hun eigen afweging maken. Het is al moeilijk genoeg. Oordeel niet. Misschien weet je niet alles en veel is nog onbekend. Verbinding... hoeft niet te betekenen dat je het met elkaar eens bent. Verbinding betekent voor mij dat we met elkaar het gesprek durven aan te gaan. Elkaar horen en informatie uitwisselen. En dat kan niet online. Het gesprek met mijn omgeving begint pas op gang te komen in recentelijk en dat is mooi. Wat gezondheid betekent, weet je pas als je het mist. In de afgelopen jaren heb ik geleerd om mijn gezondheid in eigen hand te nemen... en het niet over te laten aan artsen en medisch specialisten. Het was nodig, want ze hadden geen oplossingen. Ik ging op zoek naar informatie om inzicht te krijgen in de achterliggende oorzaken. De root cause aanpakken in plaats van alleen de symptomen. Allerlei allergieën, huidproblemen, 12 kilo overgewicht... weer verdwenen. De te hoge bloeddruk en verkeerde bloedbiomarkers weer genormaliseerd. Achteraf gezien was de oplossing vrij simpel. Onbewerkt en onbespoten voedsel. Stoppen met tussendoortjes, oftewel intermittent fasting. Samen met het innemen van wat extra vitamines, waaronder relatief hoge doses vitamine D en C en een multi. Het bracht niet alleen mijn gezondheid terug, maar ook veel vitaliteit. Ik heb zoveel meer energie, zelfs meer dan toen ik een twintiger was. Seed or soil. Is het virus echt het probleem of het lichaam met onvoldoende afweer? In mijn zoektocht naar informatie tijdens de coronacrisis leerde ik dat ernstige COVID en sterfte gepaard gaan met allerlei leefstijlgerelateerde kwalen en bepaalde micronutriëntentekorten. Ik verbaasde me dat hier heel weinig aandacht voor was en schreef in mei vorig jaar een opiniestukje over getiteld Intelligente coronastrategie. Zonder aandacht voor preventie, weerstand en voeding gaat het niet. Ik haalde afweerstimulerende supplementen in huis. Op zelfzorgcovid.nl is veel nuttige informatie te vinden, maar dat wisten jullie waarschijnlijk al. Nou, neem bijvoorbeeld vitamine C, een van mijn favoriete vitamines. Het is een essentiële antioxidant met antivirale, anti-inflammatoire en afweerondersteunende eigenschappen. Mensen kunnen niet zoals dieren de aanmaak van vitamine C snel verhogen bij stress en ziekte. Hetgeen al snel leidt tot een tekort. Lage vitamine C-spiegels in de intensive care zijn geassocieerd met ernstige complicaties zoals orgaanfalen en sterfte. Intraveneus vitamine C op de IC kan levens redden. In het lab doen wij onderzoek naar het antikankerwerking van dit bijzondere vitamine en bestuderen we de effecten op de eiwitprofielen van de cellen. Vitamine D is ook een van mijn favoriete vitamines. Het kan maar in beperkte mate uit voeding gehaald worden en wordt gemaakt in de huid die blootgesteld is aan zonlicht. Iemand die deficient is in vitamine D is veel vatbaarder voor infecties. Onderzoek laat zien, des te lager de vitamine D-spiegel, des te hoger het risico op COVID met complicaties. Vitamine D reguleert de aanmaak van wel 2000 eiwitten. Het kan de weerstand verhogen via allerlei mechanismes. En supplementatie is essentieel, aangezien we nu weer de winter tegemoet gaan. Na anderhalf jaar virus hebben velen al natuurlijke immuniteit opgebouwd. En het goede nieuws is dat de natuurlijke afweer robuust, breed en langdurend is. Vele malen superieur aan de afweer opgebouwd met de COVID-vaccins. Dus natuurlijke immuniteit kan in combinatie met vaccins een focus protection strategie vormen.
om de verspreiding van het SARS-CoV-2-virus te stoppen. En dat is niet alleen mijn visie, maar ook die van bijvoorbeeld het Nederlandse artsen-COVID-collectief. Tot slot, wat is vitaliteit? Ik noemde al het aspect van energie hebben. Vitaliteit betekent voor mij ook je eigen pad durven volgen en nieuwe wegen inslaan. Mijn eigen pad volgen. Lockdown of geen lockdown, ik ben gewoon doorgegaan met leven. Mijn twee tienerzonen gingen gewoon lekker naar buiten, bleven hun vrienden zien. We gingen ook gewoon bij opa en oma op vakantie in Spanje zonder mondkap en zonder afstand houden. Mijn ouders kozen ervoor om ons te zien in plaats van hun leven op hol te zetten. Gelukkig maar, want mijn moeder bleek in het laatste jaar van haar leven te zijn. Ik vond inspiratie en troost in de waardevolle bijdrage van wetenschappers en andere professionals die hun nek durfden uit te steken via blogs, opiniestukken en interviews op de onafhankelijke platforms zoals bijvoorbeeld het Nederlandse Black Box TV. Zij waren van diverse pluimage zoals arts, immunoloog, moleculair bioloog, vaccinontwikkelaar, psycholoog, gezondheidswetenschapper, neuroloog, rechtsfilosoof, statisticus, ethicus, jurist, advocaat, fotograaf en meer. Dankzij deze bijdrage verbreedde mijn blik. Door alles wat er de afgelopen anderhalf jaar gebeurd is, bekijk ik de wereld nu met andere ogen. De coronacrisis heeft mij paradoxaal genoeg ook veel gebracht. Ik heb veel nieuwe geweldige mensen ontmoet, maak onderdeel van allerlei nieuwe netwerken van bewuste burgers die samen willen bouwen aan een nieuwe wereld. Dat geeft verbinding en veel energie. Wat ik jullie tot slot zou willen meegeven, jij kunt het verschil maken. Hou je rug recht, blijf trouw aan jezelf. Sla bruggen naar mensen in je omgeving, blijf je uitspreken. Ga de dialoog aan en stel elkaar vragen. Neem je gezondheid in eigen hand, of je nu gevaccineerd bent of niet. Zorg dat je weerstand hoog is. Er zullen altijd andere varianten komen. Ik hoop dat ongevaccineerden via opbouw van natuurlijke immuniteit onderdeel van de oplossing mogen worden. Dan is er ook meteen een einde aan de tweedeling in de samenleving en is de kloof overbrugd. Dank jullie wel.